ik voor het eerst in mijn leven zei, wat ik nooit gezegd heb, dank jullie wel voor het leven wat je mij gegeven hebt. En wat ik nooit gezegd heb, ik hou van jullie. Voor die vader en moeder. Nooit gezegd. Heb je het wel gevoeld? Ja, dat voel ik. Ze janken dan, dat ik het zei. Ik heb het ook van hun nooit gehoord, hoor. Eerlijk gezegd, wat ik hou van jou. Dat is, ja. Wat je net vertelde, als je iemand vraagt, wie van jullie heeft gehoord, ik hou van je. Je bent uniek. Je bent er nog nooit eerder geweest. En je bent er nooit, komt ook nooit meer terug. En de wereld wacht op wat jij te geven hebt. Heb jij dat gehoord vroeger? Ja, van mijn moeder. Nou, ik heb het nooit gehoord. In de gevangenis zijn er misschien één iemand die dit zegt. In een zaal met 400 is er met 10 die een hand opsteken. Dus als, zolang je dat niet gehoord hebt, dat is... Ja. Ben je iemand die het zelf zegt? Expliciet? Ja, nu heel veel. En niet genoeg. In die preek van de week zeg ik, jongens, ik ga even één ding zeggen. Het is saai voor woorden. Ik hou van jou. Hisham, ik hou van jou. Yesser, ik hou van jou. Jans, ik hou van jou. Maar wat je doet vind ik misschien wel vreselijk. Maar ik hou wel van je. Gewoon.